Goedenavond, het is zondag 13 februari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is gewoon tijd voor de feestjes. Je zit de hele tijd niks te doen of te werken of met school. Het is gewoon tijd voor een lekker feestje met je vrienden. En zo dacht discotheek El Toro in Goes er ook over. De club opende in de nacht van zaterdag op zondag voor 1 keer de deuren om te demonstreren tegen het huidige coronabeleid. De jongeren waren blij. Dit was de eerste keer! We gaan genieten vanavond! Ja! El Toro ging toch open, ondanks een hoge boete die dreigde. De eigenaar van de discotheek wilde daarom niet voor camera reageren. We kunnen eindelijk weer uitgaan. We moeten zo lang wachten van de overheid steeds. En nu, El Toro is de enige die open gaat. En daar zijn we super blij mee met z'n allen. Dat ze toch gewoon het doorzetten. Dat we gewoon met z'n allen uit kunnen gaan. Gezelligheid. De jeugd mist gewoon echt wat. Dus we zijn super blij dat we gewoon weer eindelijk mogen. Het is echt superleuk weer, ja. Willen worden groot. De wereld is een platje. Op je bol, pips nou. We gollen flinke afstand. En zo gingen de jongeren tot in de late uurtjes door. Het wintersportseizoen is weer in volle gang. Nu de coronaregels in Europa weer wat losser worden, willen en kunnen mensen weer op wintersport. En dat merken ze niet alleen in Frankrijk en Oostenrijk, maar ook in de skihal in Terneuzen. Iedereen heeft dat wel heel erg gemist en ja, je merkt dat gewoon aan de mensen die komen, maar ook zeker onder de medewerkers. Iedereen is blij dat het weer kan en dat het ook weer gezellig druk is. Daar hebben we toch wel echt naar uitgekeken. Veel wintersporters komen nog even oefenen voordat ze op wintersportvakantie gaan. Heel veel mensen hebben toch die wintersportvakantie geboekt binnenkort en willen zich graag nog komen voorbereiden. Heel veel ouders nemen hun kinderen mee om toch nog een cursus of privéles te volgen, zodat ze goed voorbereid die wintersport opgaan. Want voor de meeste skiers en snowboarders was het toch alweer even geleden. Ja, toch wel. Met zo corona en zo en dan dat skivakanties niet door mochten gaan. We waren met corona geweest en met werk ook een beetje moeilijk te combineren soms. Dus het is wel even geleden. Merk je het aan je skills dat je het weer even op moet frissen? Ja, dat wel. Sowieso, het gaat snel weg. Hè. Ja, redelijk. Moet je weer even opwarmen? Ja. Er wordt dus flink geoefend op de piste om die spieren weer lekker op te warmen voor de wintersport. En daarna is het natuurlijk tijd om zelf ook weer lekker op te warmen. Zijn inspiratie haalde schrijver Rinus Spruit onder meer hier vandaan. De Zeedijk in Borselen. Die frisse zeewind deed de schrijver uit Zeerenhoek goed, want met zijn laatste roman is hij genomineerd voor de Libris Literatuurprijs. Het is een hele eer. Het is een blijk van waardering. Dan voel je dat je erkend bent als schrijver. Spruit is met het boek De Verlossing van Jacob Smallegange een van de 18 genomineerden. De roman speelt zich af in Zeeland. Zo is dit gedicht van Hans Warre opgenomen in het boek. Het doffe land, die zee, het stil gerucht. Mijn hoofdpersoon heeft hier ook een wandeling gemaakt. En die was onder de indruk van die gedichten. Ook was Spruit veel in de Zeeuwse bibliotheek te vinden. Hij deed research naar de zuigelingensterfte in de 19e eeuw. Hoofdpersoon Gerard laat hij er onderzoek naar doen. En die schrijft er in het boek een boek over. Dus mensen die dit boek kopen, die kopen een boek in een boek. Dus je krijgt eigenlijk 2 boeken voor de prijs van 1. Ja. En u schreef een boek over iemand die een boek schreef. Zo klopt het. Dat noemen ze het Drosten-effect. Eind deze maand hoort Spruit of hij bij de laatste 6 kandidaten zit. En in mei wordt dan bekendgemaakt wie de Libris Literatuurprijs wint. En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we naar Stefan Nijpjes. De 49e editie van de Delta Cross in de boswachterij op Schouwen is gewonnen door Jennik Wolthuizen uit Oudorp en Lori van den Bergen uit Sommelsdijk. Het is de 4e wedstrijd van de Zeeuwse crosscompetitie die dit weekend hervat werd na de lockdown. Hier komt Wolthuizen in een wedstrijd over 9,9 kilometer over de streep in een winnende tijd van 35 minuten en 50 seconden. Erwin Harmes uit Middelburg was op de 3e plaats de beste Zeeuw. En Harmes is blij dat er weer competitie is.
ja, je moet voor jezelf trainen, dus je moet steeds die motivatie vasthouden voor jezelf. Ik had ook vorige week zondag in België gelopen, mooie cross. En ja, het was wel weer leuk ook om die prikkel te hebben, van dat je met een wedstrijd bezig bent. Straks zie je in Omroep Zeeland Sport een uitgebreid verslag van die Delta Cross. Verder in de uitzending voetbal, een samenvatting van Hoek tegen DVS, 2-0 overwinning voor Hoek. Er zijn beelden van Klingen tegen HVV, de derby in de zondag derde klasse. En er is nog een beetje waterpolo. Graag tot zo. Het vrij heldere weer van gisteren hield het toch even vol, maar door de wind was het toch een beetje koud. Maar juist die zuidenwind voerde toch wat zachtere lucht aan. Wel zag je aan de lucht dat er wat regen aan zit te komen, want zit de zon in zijn nest, dan zal het regenen op zijn best. Later vanavond en vooral vannacht is er van het westen uit kans op wat regen, maar meer dan enkele millimeters zal het tot de ochtend niet vallen. De minimumtemperatuur is vannacht 8 à 9 graden. En dit front brengt ook morgenochtend nog veel bewolking en verspreidt wat regen of motregen. Morgenmiddag komen er langzaam enkele opklaringen en blijft het bij een lokale bui. Morgenavond is de buienkans weer iets groter. Het wordt 9 à 10 graden en er staat windkracht 3 tot 5 en op zee soms windkracht 6 uit het zuidwesten. De dagen daarna, dinsdag begint droog met wat zon, maar later gaat het regenen. Woensdag is een echt natte dag met veel bewolking en kans op meer dan 10 mm neerslag. En daarna is het sterk wisselend met af en toe zon en enkele buien en kans op windstoten. En tot zover voor vandaag. Straks dus nog Zeeland Sport en De Boer is boos. En voor nu nog een mooie avond.